wil echt gewoon die guy zijn van de buurt. Die laat zien aan de kleintjes van, als ik het kan, kan jij het ook. Broer, Wauw is altijd een verlegen jongen geweest. Goed, ik ben gewoon geboren in Rotterdam, Beverwaard. Daar ben ik opgegroeid. Ik ging naar school, kleine kind, rustig, verlegen jongen en zo. Maar daar was niet eens Wauw. Wauw was daar nog niet eens. Het was Jordi. Je toch? Ik was 10. Mijn pa had een paar problemen en zo met de cops. Ik stelde hem 2 vragen. Ga je auto geven of ga je naar Jilla? Simpel. Iemand dacht, fuck it, ik geef mijn auto, we zijn Pia. Nee, toch gelijk Charles. Opeens ben ik in huis beland. Zomaar. De jongen die altijd buiten ging en zo en ging voetballen en zo, bleef thuis in België. Ik wil niks te maken hebben met België. Ik zei zelfs zinnen van, blijf je niet, ik ga weg. Weet je wat het is? Ik had niet eens keuze om zeg maar, te praten van, hey, mag ik in Nederland blijven of bij mijn tante? Mijn pa neemt me mee naar België, naar mijn oom. Hij zegt, hey, is een mooie Oslo, we gaan hier wonen. Hij wil echt geen tijd verspillen, man. Ik weet niet over wat het ging of wat dan ook, maar ik begreep niet gelijk wat er aan de hand was. Tot nu toe, ik heb nog nooit gevraagd van, hey, toch, wat was er gaande eigenlijk? Misschien moest dit gewoon zo gebeuren. Ik heb geen effort, dus ik moet verder. Ben met de AFK of ben met Trevor. Heb gesprek al met Dado, want Stannis ons vragen of ik ga vertrekken naar hem. Ze wil me zien, want ze ziet ik ben in Amsterdam. In de studie, ze blijft niet lang. In de boot met Moeswee, kakken in de maand, de concurrentie, pam. Op school schrijf ik al veel gedichten. We moesten elke maand zeg maar, voor de klas komen om zeg maar, te praten over het nieuws. Over jij kiest zelf welk nieuws, over wat jij wil praten. En ik deed dat rappend. Ik had altijd een 9,5, een 10, dit, dat, altijd. En eindstand, 2 jongens van de buurt waren gestorven. Ik dacht van, weet je wat, laat maar wat voor hun schrijven, weet je toch? Dacht ik van, weet je wat, ik heb misschien iets, weet je toch? Ik kan gewoon schrijven, ik kan spelen met woorden, hier ik kan ook gewoon rustig. Ik dacht van, ja, laat me gewoon, weet je toch, groeien en we zien wel wat het zeg maar gaat geven. Broer, ik nam school serieus. Heel veel dingen nam ik serieus, man. Want ik wil mijn ouders altijd trots maken. Die respect is hoog. Zeg maar, als jouw ouders teleurgesteld zijn in jou, hoe is van ja? Ik zeg, ja, ik moet even met jullie praten, man. Het gaat niet meer, man, de school. Ik zeg, eerlijk, ik wil niet meer, weet je toch? Pa zegt, hè, je hoort niet meer. Ik wist eigenlijk, zeg van, je moet. Maar ja, je zag die teleurstelling in hun ogen. Maar broer, het ging echt niet. Je bent in de klas, je luistert niet eens. Je kijkt aan de zijkant. Toen besefte ik al van, nee, scoren gaat gewoon niet meer. Weet je wat het is? Ik zie muziek als job, dus dit is mijn werk. Dus het is zo van, ik wil dit gewoon fully doen. En genieten van het leven. Maar dit wil ik als job doen. Dus in mijn hoofd was het van, ah, je hebt al werk. Je bent aan het werk eigenlijk. Met 9 we zijn op de snelly. Met een bitch van achter Seed Kelly. Deze dagen alleen in de studio, daarom ben ik niet vaak op mijn telly. Diepe gesprekken met de hele management. Ze zeggen mij dat het wel goed komt. Mama die bidt voor de zon, alles wat ze wil, is een betere toekomst. Dus ben ik aan het werk tot laat, in de studio met deze. Iedereen wil uit de straat, geloof me, het is niet easy. Dus ik ben aan het werk tot laat, in de studio met deze. Iedereen wil uit de straat. Zelf te pennen. Mensen begonnen te horen van, hey, wat, drop daar een freestyle, daar een freestyle. Ik ging naar optreden van A$AP Mob. Weet toch, ik was misschien 15 of zo, denk ik. Je gaat naar een show, iedereen springt, ze komen publiek, ze zweten, moshpit. En toen ik en Shinko dat zagen, broer, zeiden van, oh, wij gaan dit ook doen. Toen, volgend jaar nadien, gaf ik mijn eerste show Beton. Tweede show Beton, was hard. Bitch, what the fuck is het dan? Ja, de hoor was headline. 9-3 kom ik vandaan. Als muziek niet weg gaat, dan op zoek naar een baan. Ik dacht me niet tijd, want je kan toch niet aan. Met de tijd dat ik zeg maar clips dropte en zo, kon ik de Brian MG mee naar zijn schrijverskamp. Ben ik daar gekomen. Er was een beat van Archie die zeg maar afspeelde. Die poko heet Ander Niveau. Ik begon te schrijven. Ja, ik schrijf die verse. Ik ben klaar, maar ik durf niet te zeggen ik ben klaar. Jeet toch? Eindstand, ik ga voor die mic staan, broer, tape. Gelijk fire, man. Toen gingen we overschakelen naar andere tune. Bouchon derrière opeens. Boom. Il faut que tu bouges ton derrière. Il faut que tu bouges ton derrière. Ja, en toen met de tijd zeg maar die kwam en zo. Had Usher mee geconnecteerd. Van hé, laten we sessie inplannen, man. Eindstand, ik kom naar daar.
We maken 4 tunes en wees kom een contract naar boven. Hey. Deze shit als 6-11. Je pakt niks, je pakt niet eens de helft. Over mensen dat je echt op doekoe bent, hoeft niks te zeggen, je zak aan jezelf. Nederlander, maar voel me een bellen. Wordt nog steeds geklapt, ook al ben je een dwerg. Nee, de film kan de pony veranderen. 54, die blijft nog steeds zichzelf. In mijn hoofd is het van, hé, ik ben een kleine jongen uit Aalst. Er komt iemand met een contract voor jouw deur staan. Hoe is ziek, man. Ze zeggen tegen mij van, waar ben je? Ik zeg Aalst. Aalst, waar is Aalst? Ik kijk echt van, hoezo, waar is Aalst? Stop weer. Nu, als je zeg maar Aalst doet, is het van, hé, dat is Wawa. Aalst, oh. Jeetje, ken je Wawa? Dat is de eerste vraag. Ik ben wel blij dat ik die stempel heb kunnen zetten, man. Ik ben niet meer verlegen als vroeger. Wat mij altijd werd gezegd is, ken je waarde? Je moet een man zijn, man. Mijn moeder zegt mij altijd, je moet hard werken. Hard werken, waarom? Er is nog een andere hongerige Wawa daar beneden die jouw plaats wil. Snap je? Dus jij moet rennen. Rennen moet je, rennen. Wanneer ik echt ga zeggen van, hé, ik heb het gemaakt, is die gouden plaat, man. Wanneer jij een gouden plaat hebt met jouw volledige naam daar zo, is van, hé, hard werk beloond. Daar doen we het voor. Ik ga die gouden plaat naar ons opbrengen.